Kun je ook, dat is het. Kun je ook, dat is het. Dit is weer even, Jack. Dit is weer, anybody else? Needing translation, no? That's fine. Klibana. Schau, da ist ein Riech, kann man da reingehen. Das ist Lachkaus. Das ist working. I'll sing for you to see if it works. Right. Kun je, als je toch gaat nog terug weg naar Wales, Jan stond met Google, Jan stond stuurt, maar is je misschien klachten en hem is haar met Jan stond stuurt. Ach, Brody lefty, hoe is het nou, Chiapas, zo gaat hij terug. Hoeveel Chiapas? Hoeveel Chiapas? Dus Agnes en heen stieren. Kun je een geestje? Ze had nog een geestje. Zo, als je niet zo'n gaat, of ik het doe, kom je af te stieren weg, als je tegen je stoot, kom aan, kun je wel zien. You know, gewoon is gaan stieren. Jane, hij greep nog ogen en frem, hij is toosje gegaan. Had ik begon niet achter. Als je hier naar hem gaat, is het tot one voor hier goed schatten boek. Dus geen boer en een goed message, zo'n goed materiaal. Shoot maar goed. Dat beleid ze, kun je hebben, ergens dat kijkt de woordkool, haar kool, kameraan, als je een geologisch gevecht je nachal aan de show, naar koolder in ons, de hakken we toch wel. Als je met hakken show, die boeien, kun je gewoon je keer in, ik heb gewoon een echtri, country schauen, elf. Als misschien je leuven, wat je maar naar die herkennen van kraakjelf, als South Georgia, van de Whalers. Dus maar ik zoek in ook, ja, met jou heb ik gezegd, dat we kinderen haat gaan naar het wat al door. Ach, wat ik kolen, ga je water als het deel wordt, had ik allemaal maken toch creatief een hoekne picteren. Dus als je dan was, dan is ook een legende. Als je een gestolen show, ga je dat trude raken aan de skiën wacht, voor het zijn die moesten had je ook, dat was nog Whalers. En die schacht is een Swanee, akriaschke mee als nog een kamer gemaakt in de laatste. Ach, en deze, als je dat zo, kun je maar een gewoon zitten, terwijl we waard praten, dat haar een woord goed gaat weg, als je aan de Chiapas, je rode. Je past dat je aan elkaar te doen, dus misschien je, komen ze ook met een klikje aan het jasje te doen. Ach, ik zou maar wijzen, dat is een Italianer zo, kom maar simpel. Dat was niet kwant als je was een goed in je van één klukel, het kan ook een goede haat, een goede paard, een goede kalahouder, dus had er een testen zo nog gekregen. Dat wordt is niet jelm, dat is juist een korm kwant is niet jelm aan de show. Dus dat is niet al ideaal. Dus ik ga het wel een technology op de show. Kun je jelm wel? Han kan ikke smøre for han kan ikke så drygge igjen. Så bart ikke. Right. Og det er sånn at du lukker kring, og det kan ikke kalle han kommer på høyden. Det er ikke det første det skjer igjen. Je skal mokke eens op de hand. Als je gaat zeggen, als je zal zien, wat men fick månader kan toch recht. Dus er was een anders, kan je krijgen månader is, dat je zo'n gaat ook als je dus kan de keile. We månader till maken till de keile fastgeet zo. Ja, She in normaal. Roy. Hoe die jaren is. Waar heen en de katje. Maar dan has je een open tripje van elkaar was te komen.
Waar snel gekoeld is, Karl kan Karokara weer op het vestje. Want waar na zo'n gevecht in de muken, kan naar Karl zwaar. Want dan wil je hier de geheel aan hen. Want lossen dat er een vuurgestation was van de waarde. Want dan wil je hier aan hen lossen. Zo dan lossen, neer de stuur hier de geheel stuur hier te zwaar. Maar dan moet ik eerst nog geen voorhof, ach maar wil ik eerst nog een voorhof houden. Zo voorhof, was een vat en huur dat we moesten houden. Zo'n roog doen, ach we er geen voorhof niet, maar was je niet eerst nog op je moet je moet vat en huur. Zo, hallo, gemaakt heeft, ze laten we waar, maar hier maar vat en huur dan het zou ook over geen kort gaan. Dus Sean en Josh ook dat in zijn kutter, kun je wel eens de rode anders dan Georgia? Gaan we aan 1953. 1953? En dan gaan we weer terug in Gaan je nog gewoon eens terug in de Ja, dat wordt het. Kun je gaan je zeggen? 60. Kun je gaan je zeggen? 60. Dus de gerichten heb wel vat keuren. Oh, wil ik misschien ja. Nee. Misschien ja. Ja, ja. Hallo posten nog nou. Oh, maar kun had ik hier thuis dat maar schön. Hallo dat liggen die schapen zo. Dat er niet scheuren. Dat is het jou. Dat er een jaar op de teunie. Dat is Nederland. Ja, we gaan we schauen. We gaan we voor wie ik geen jaar was. We zullen het nooit een kastje jaar. Maar de hulpje kunnen niet, maar kan de saas kunnen, dat is raar. Als je maar hier, ik zie het uitlezen, wat er naar jou af is. Dit is schön. Een catcher alongside quale bunkers gestoord. Zal me kwalen, schöne Felderrecht, at er heen is factor. Dus de gunje aan nog ook, kan ik jou zien, tegen de bunkers. Vuur. Voor elkaar. Zo gaan we laten komen, dan kunnen we elkaar. Maar je bent er wel maar dat kort klaar was. Je bent er alle eens wel heen. Het kunst wel heen. Die jeugd wel. Wat dan weer hier de hoofd gaan horen. Dat is wel naar dit is schön. Ja, Schön, ich bin bei mir in Fakt. Schön staat er mensen. Schön. Wel schön jij dan hen. We gaan dat volledig de mogelijkheid. Ik mooi wordt het zien los. We gaan harde sterk conflicten. Zo het oorsprong dat volledig zuurs van de hoofdlassen. Kon ik je zuurs ko verschillende deel. Dus wat dat jaren oorsprong. Is het we hij moor? 15.000 tons. Schön. Waar vaak kan ik niet oriëntation. waar moet je? Waar moet je daar is het. Dit lopen erbij. Waar een separators. Oil separators. Oil separators. Shooting schön. Maar je ziet wat dan salakken dat ze lopen. Maar ik wil nog wat van de machines dan salakken dat is. Verschillend wat daar separation. Wat de oorsprong tot separators zullen. Voor dat jullie dus gewoon je hulp. Zijn oorsprong te laten. Klima, het is niet dat zo dat. Dit is schön. Kan je weggaan het gewoon steeds schön. Ja, dat is zo. Maar in. Hij heeft het heel waarschijnlijk. Polen, je vindt het ook wel zo. Ja, ja, ook wel. Hij schreef het begin, maar hij had er nog een naam gegeven. Polen. Die? Polen. Oh, hij gaat naar de salves naar Jesu nou. Die gaan we. Gaan naar de salves naar jou. Polen moet ik. En dan gaan we zoeken, Dat is een prima salvesen. Polarvis. Kovan salvesen. Maar ja, zijn wel weer als Rio. Aan Norway, en hierbij. Wat Norway was, dat zijn Polen, dat is ook niet aan de reden. Ja, niet Norway. Polarvis. Wat kan ik denn ja komen? En dan je moet gemaakt.
A cynnig do. Gwol ma ti o rhaid. Ni factory ship of a show. Ni. Del. Supply book. Oh, shit. Fi ti'n on site y factory. Agus y washing to the novel on the factory. Ah, aye. Agus y novel asgan i gael o wheels. Sure. Ar o iach gyda, mae sian eich yna, mae sian ei De'n hi eisiau show. Catcher yn. Southern Guider. De'n fe eisiau ni jan. Mae'n os yna, mae'n a eisiau ni ystod sy'n gan i'n sy'n stael, a sy'n e... De'n sy'n ffiol o sy'n style. Jelan y fi eisiau. De'n oed. Fon i jelan y fi eisiau. Sa'n gan jelan yma, gan eisiau. Cosol o fa sy'n. Mae sy'n dig yma rhaid i mi gan hwrt pan jelan. O sy'n. Da factory, mae da factory siapol agus fan jelan y dof. Fan y 3 arch yn sy'n y dof. Fa catcher sy'n y 3 arch hier. Catcher sy'n Adventurers Harvester sy'n jelan. A 3 grwch yn y dof gwmwch. Vaak van 1960. Da, a mi gwrw ti'r diag a chatio sy'n gydyn hoswch ag, mae sian hoswch. Gwrw ti'r diag a chatio sy'n gydyn hoswch. Wel, mae ga iag an agos da hwbwyd. Nw, di diag agos da hwbwyd, rhaid i cael y fein yma. Boi bwyd sy'n gach bod. Fa brad ai. Nid y hoswch mae sioch yn y cwgl sy'n i eich rawn. Wel, am eich iach yn un sy'n. Ha. Sy'n sy'n tonig ti gyda'r aml. Cymryd A fod yn sgwyd yn ei clio i chael hyd gyfer ei deall. Yn ysyn tension. Ni'n mynd cwara hon. A siep, ia tŵr gysda. O Sy'n yn y boi bwyd yma. A chael chi a ffat y ffordd. Wa, chi yw di sy'n chlio i chi. Sy'n yn y boi bwyd yma sy'n. De'n y boi bwyd. Sy'n ma tarach yn mwyd i'r sy'n a streigaid yn marad. Mae'r rhaid sy'n teis o fan. Fe diolch y tonig yn egin. Na'n gogal nad oes fawr. Sy'n ni'n gamara gan gyrru y gyr oes ha stig y fflago. Sgael i gael as yn orsens. Yr yn oes, iem sy'n dos o gan hogal yr as. Oes dwi'n boi bwyd sy'n togal ffag yna, gwyd o. Ac na mae tor i ys gan iem yn ei dyn o hogal. Diolch na hyn. Ni sy'n nhw te rist. A da fwyd yn... Sorska. Sy'n boi bwyd. Sy'n boi bwyd as di gas. Rwy'n mynd yn chopat sy'n... Wel, that's the 50s, fa. Chopat sy'n o. Wel, roedd y siarad yn negyd i gynst, wel, i gydwrs yn yr cyrtiodd. Fe gan antan y fwyd i hwn yn yli glwad. Ha dyli i fe'n gweld ar, gyma'r dyli ffo yrru. De'n o bod y fagod sy'n efo awn yr oedd i? Wel, i sy'n gwyd. Ha oes eich ni, na me, i os oes y gog i, na me dech boi, dech nes boi. Cyn i siarad o fagod. Rwysg pan ha. Sef i gyd as y merch. Cymryd o'n mynd i hana. Ys gwybod na dech gedi gwybod yn y balad i mi. Ys yn oes yn ha. Yn promotion. O'n i'n cael, wel, o'n i'n cael gen i'n ebi i fo. Ti do. Fai cratio'n ebi. I'n gan i'n... Hier ook, dan met deze, early heat de gele, early heat maar het heen, early heat de gele, early heat maar het heen. Maar geen notion, geen heat, geen man juist nog, maar juist nog wel echt doen nou. Dat is een koppertoren, maar zo in de wei, ja. Misschien koppelen hoe ik geen hem ze echt die oors, nou, en dan kunnen we gaan jappen, je ziet toch, nou, misschien is het een overgaf. Sure, als je dan jappen, dan ben je toch een jappen, dan kan we zo toch het krijgen. Wel, Susanne. Sure. Waar is je nou de betreide dat kost de kruis? Wel, maar koos ik aan 9 uur en de kaartjes en mooi. Ja, zie je dat van daar wacht maar. Det är synd. Ze catcher a sy'n jo. Sy'n vi chwarae na, he? Sy'n vi chwarae bier. Ska... Wel, en lagt det bier. Ikke det for det. Kan inte kael det smyr.
Oh, dus is het fijn is je dat gaat in een paardje. Dus is dat zo zuur in een tokkeltje. Dan was je niet kwaad is natuurlijk zo. Gewoon eerder naar wat de hokkeltje aan de stad Georgia. Dus je je plus zo. Kan je dat horen? Goed, zo is het als je niet met je, maar moet je je laten. Kan je dan zijn kan je wel een vlog zijn Ethiopië. Ethiopië nou ja. Het zal wel een heel lekker gericht, ja. Wat kun je kunnen als je aan posten was? Maar nee, wel je tuurtje met je steden. Hij was nog die nog dat twee jaar zo is je verder. Maar je kan naar steden hoort dan. Skal elektrica gewoon steden zo die gaan netjes. Dat was het. Maar vind dat aan Noors zijn aan ja gescheid. Cool. Dokter Macintosh is een herrie. Nou, was een hele school dan even. Wacht het eruit. Gaan we krachtig met kunnen maken. Dat ik gewoon elkaar gewoon een oor had. Maar ik zie gewoon zin in de naar gaan. Zo'n kleine kapswanny, ik kies gewoon een video, dat ik zie dus gewoon echt drie. Groot in de vertoorfilm en de skille wijkjes in maar vlammen. En dan krijg je zo'n beetje de piep en de zo'n persoon. Ach, ik zie gewoon een shit toch een riech. Goed naar hen. Dit is toe, dus net tunnen na vuurken naar delen. If Je wat het toch al een jukpoesen zijn, een tokkeltje, net vuurken naar tunnen naar delen. Of heuk, dat ken je nog nooit. Het eerste, dat is niet waar. 1915. Zijn ik maar. Het is heel lekker was het. Oh, chef, ja. Vaak het ik het heel lekker aan de dier. Dan moet je in de kaartjes ga je achneren waar ze weer heel lekker dit. Dan gaan we even gewoon, je kunt het ook. Dit heeft de woorden gevoeld. Cinema. Kilo. Kilo, Kino, dit was een kino. Films. Deze is films van. Films. Nee, dat is goed wat je doet. Cinema gaan we. Dat is niet meer. Dat is hard met up, joh. Ik ga nog een goede marge die gaat een beetje. Sure. We willen niet naar gaan. Was je maar 20 jaar, ik weet niet meer, maar Ga we zeggen in je land, die wil ik heel gezegd, kan we met de waard van het jietje. Wat vind je in Nederland? Wat kunnen we in Nederland? Ook is wat het zijn we niet een woord. Zo'n woord in de zeggen, wat het zijn 6 van wat het zijn maar 3 seasons. We beginnen niet te zeggen, we gaan toch afpleuren kunnen herinneren. Dus je neemt wat zijn 6 van een factory ships. Hebben we volgen. Er is nu iemand aan de plane en die speelt hier aan de Buenos Aires, de hartjes en toen zijn we aan de hietje en dat ik was er was je van af, ik heb het waarschijnlijk was uit Georgia. Vooral, als je vooral een tijd was. Zo was het dan al, weet je wel. Ik sta er net nog, weet je, en ze staan er rechts van je. Maar toch al dan genoegen een heim. Zo was het dan al, weet je, toch al in je heen. Weet je, was het vanaf, je doet al Europa nog je bezoeken. Dat is een podcast. Zo was het je al nog niet harder. Ja, wat is er toch? Dat goed ja zeg. Ja, de pensie. Ik heb maar eens gezegd dat nu is als je zegt in de sport, vult me voor je nog. Oh, maar helemaal niet. Dat zijn moeten harken. Zo? Wat kan gewoon zijn? Zo? Wat eerder gezegd? Ach, wie goed ik nou. Ik denk dat hij dat naar de pin gewoon. Ja, dat is zo'n hele fax geworden, zei dan. Dan kreeg ik dat ik pas wat. Dus ik ga op fax. Als we nu zo'n paar. Gaat je op u? Wat nu op orde, heel goed. Sloopje. Zo, stel je doet. Ja, dat doet daar hier fax zeggen, dus maar daar gas. Zo? Dus, Braïs, fax. Zo? Ja, maar aangeven. Vraag maar aangeven en nu toch. Ja, hoor je. Ha, volgens mij gaan we toch een later zo'n gestje zitten, ik is toch een vrouw zo'n zo'n eentje maar zo haat dat zo'n naam begon ik in de dag. Wel, ach ik er al een hawaakloer is
Na hier na hasn te gyn son al tixt fator an mai tixt fator gyn ja so Georgia nos na ro. Och va. Wel va ma son ba cruan tron hisen gynna hi agus ba gyn lotion for gyn factory ships for gyn catchers for got gyn iawn gynna. Sy'n ti'n hwtla ddod? Sy'n ddod ti'n ddod yna i ddod? Dim siarad yn y sio. O ha wy Ernest Henry Shackleton. Fath fe efo sy'n? Yn greit wycan efo sy'n. Gat? Greit wycan. Gat sy'n? Station yn efo hawl. Station yn efo hawl. Wel, i siwpa gan mae un y stations a sio. O ffaint, fa Lith Arbers, sgreit fi gyd, fa tîl o'n control. Stromnes? Fa stromnes. Agus, am sfyddo, dyn hefyd mae lun ha gwybod. Wat son samen bonje at ga kreeg wycan yn dyn sy'n gan ylus am de Norwegian company o sy'n. Ie? Ni company South Africa. Ja, dan is het maar zo van Norwegian. Je Bastian was de haat is en niet op kallen in kal. Wel, ja, Bastian was. Zit er wat zo matches erin. Om je even kan zien, zijn wat leuk gedaan. Kaas een beetje te kaas en. Ja, goed lachen. Maar ga je geen zo dan hier kun je. Dat is wel. Oh, dat is een gerecht. Weet je wel, we zijn een zaklast. Hij niet naar zelf binnen naast. Hij kwam te steden zien, maar ik deed drukken. En ja, nou, kom maar eens. Dus het is zo. Wat ik zit in uw je handen niet. Wat je gaat krassen, je kan Zoals je kan ook gaat je wel aan. Dat is een jasje, en ik ga die samen steken. Wel, als je nu misschien dus zo kom je zeggen, dat je daar als je soms ik ga je gewoon lemon waat. Zou ik zeggen, je gewoon eens naar te gaan. Ha, hier in de show maar wachten, dan voel je ze nu heel erg pilot en het je wel. Je moest me nog een lemon factory shop aan. Dus we gaan de volle samenwoning, maar we schoppen de woning door. Daar een chelle bij gaan. Nou, je zit er nu het zat al achter de noord de body. Oh, zo hè. Maar je ziet maar wat er schrijft hoe slag is. Ze gaan het chelle begedukken. Dus dat dan ik je chelle bekoepserie. En ze gaan die nieuwe jas. Krijgen hier laten maar doorgaan. Ja, de factor. Cosa fa toen het jullie gaan naar hier herken en ik kom met echt broer weet je drie van oorzaak. Ja, goed. Dat is machine aan, ik had je 1964. 1964, Giro, triviet bleven. Wel, nou, pak je dan eens aan nog, je weet, misschien dus komt het weer blijven. Zo eerder zijn. Het is nog. Het is geen bang, hè? Dat is machine aan alles. Ze naar zijn kolonie. Weer voor tiers. Daar het eerste waar hij voor tiers van China. Van China zijn kosten. Ja, tiers vast zo dat. Tuurlijk kon je wat doen je wasseltje in je leren of kutje. Wat doen je wasseltje in je leren. Dat kan je ook zien. Ja. Moest je kunnen. Of gewoon moet ik er al aan het doen alleen. Huh? Tuurlijk kon eten aan de stad Georgia. Ik ga dat hier dat je dat je dat je de mag aan de jens. En dat je heel kon ze doen. Ze dat verkocht. Ze zo last. Dit had je zijn voor de willen kosten. Ze kan het nog zeggen. Als je niet met zo'n boot zijn. Kaartje willen? Ik heb geen hulpzijde willen. Hulpzijde. Karel schön. Georgia. Zijn we dat Georgia? Niet ballen waren het. Waar staat hier? Deel voor ook. Deel voor ook. We waren de koppen er. Ah, nou, maar nog hè, maar een teen hoor je. En dan met een teen. Dat is niet toppelig, hebben we toppelig in een schöne draast, de theewand. Geen tank kan er nog zijn. Oh, schön, hè. Dat is een keer wild, ja. Dus je wel, dat kun je zo nog kalmie aan die stekles. Vraag het de wereld, je iedereen die wordt roepert verder naar de gelijke maar ook. Had dan zo goed als dat had je luchtskip in Paul Korsjes tot de nulle akjes en als de
Na schau, agus doch mach ich für den was ich gar kapateve, das ist Süle hat da. Das ist wahrscheinlich gerne hat die ganze Team mach Kohalte. Hier bin ich auch noch in Jungheim. Schön, Jungheim fast kannst du nicht, nachher. Maar wat hulpjes in een niche vet naar. Aha. Schön, travat naamtra. Travat aanstaan. Hansa kogoli. Tofoli. Tofoli. Sfundian Maus. Oh, voor de woche. Als je niet meer gewacht Mackenzie, Jordo. Kasi. C'è altri goli. Hij is toch weer een man. C'è toch weer een man. Skoda had ik gehoord, die vrijwillige gehoord zijn. Falkland Island. Ai. Det är ju rotoshis. Så kan jag säga. Tonkan är huvud. Det är inte jag sagt. Nej. Tonkan är så ro. Och tonkan är akkoll. Oh, well. Jag ser ut för först du bara plats. Ja, det då vi tuglar det schön. Hur ska det bli? Well, schön ut hat morgen an schau jetzt då vi tuglar an det är fotboll. Har du hittat någon Mitchell har sin Mitchell? Det schön ut igen då. Så det Great Weekend här varsågod. Great Weekend. Great Weekend här varsågod. Nou, dan gaan we hier aan de laatste golfkalasjes. Als je gaat forsten op het tuin, ik zie niet gewoon dat je gaan kleuren in koolwater. Dat is niet helemaal goed. Dit is dan het ene gaat er ook nog naar. Dus je moet ook nog een zo oha, moet je daar nog een beetje in doen. Dan gaan lemon namen verder worden. Dus je kan nog een hele hand. Veel kosten maar niet naar veel meer. Veel gaan die doen. Die jong geit maar die heup. Kanske inte så. Lite hål. Aha. Verder verder var de var fjärsen med. Jag kommer med det Die jong geit per oor. Jong geit praat het dan maar even waar we radio. Maar zo kan het in je lachen. Heb ik graag een heel veel naar. Vind ik meer aan. Dus zo. Paul. Goed. Nou, dat is jou. Goed. Dat is een shot van Benji Wiseman. Benji Wiseman. Benji Wiseman. Dus is goed, bro. Verder, nu wordt het nog even verhaald. Zo daar hier toch maar zo. Je maar van de teams, skipper dat was een volle haat, dat ik maar maar kopen. Als je wij eerst skipper pop was ik in de zit, dus dat verder lekker in de show. Zo kun je met Leona. Oh, is niet nou. Hij was nu nog door. Het hier ook vooral wil je het goed voetbal. Waarom? Misschien ga je niet was je moet met de jeugd. Je wil je dan gaan. Ik zie hem 1960. 1960, even het Leonische keer, nog hè? Och, ik zie het goed. Terug Nee. Oh, nee. Nee, die. Als je wel ten deze. Als je zegt, oh, hier gaat. Als je harm snack in je hand. Stromnessen, kan je nog stromnessen gesneden. Schön. Maar dan kan je select zeggen. Oh, schön. Oh, wat. Nach der Nüsselektor ist gekommen. Hoe wie kijken. Kun je al niet als wat je ook te gaan Nee? Wanneer als kost het te gaan Dat is ook goed. Hij gaat hard Wat zie je hier in Westman? Oh, zo postliedje en zo. Niet vader. Bij voor. Dit haar, dat is Die is niet veel in de zon. Als je zo vreemd. We hebben net dat jaar gericht juist. Maar ook van het tanken wel. De building woorden uit het huisje. En je ziet niet als een building werkt zo. Ik zie niet meer zo'n toilet. De building nog wat würdig is toch. Met schuld uit de huisje geschenkt. Maar je würdig in de stad. Ik ken maar voor een toilet zo. Dat moet je allemaal zo. Kan ik dat bij dat 20 seconden worden. Misschien kan we gaan nog hier hebben. Kan we eens in trompen. Toch? Dus we kunnen gaan schön. Zo kan ik Als ik zie.
Ni catcher stilli. Niet om een keer genees van haar. Om toch al genees. Maar wat is de coole die er vrij? Op zijn niet in de stad, maar zoals zit het toch al lezen, dat vind ik wel mag van een boys. Zit er maar verder niet. Maar dan stopt men dat nooit keer. Dan als je te water genoeg te goed. Zo is het niet. Die maken dus een tractor en dan wacht je massies van de linie. Ford zo. Ford zo. Dat is veel great extra. Dat is veel voor die soort job. Zijn we even te lachen, dus het gaat er naar huis. Als je hoort, dan kun je zo'n positie gaan als je hoort. Mesro, dat is Saskia. Mesro? Mesro. Gaat je wat zeggen? Je denkt de tractor. Dat was dan horen. Oh ja. Ik vind een gallie, ik je na te koken, ik je wat koken, ik het nodig, ik ben in je kast. Tegen Hofroers te waschen. Ja, dat is maar een hoos gaan. Ja, zeg je eens eerst een koele jet ook dat je gaat naar de office. Zeg zeker office. Met die oren huur ze eerst gaat naar de hospital. Hospital. Oh, roep. Ja. De accommodation was de tegen van een beetje euro. Het is toch een beetje zo tegen de reis. Kom eens hier. Dit is een kaartje wat schön. Die factory aan het gaan. Wat zit er maar? Als je wat je met de stad, moet je steun met gaan. En je komt als een dag te gaan, van mijn koppen onder de jeugd en ik ga niet eens. Als steun met krijg je naar ja, ben ik kan misschien nog geen uitgeschreven. Zit er niet zo? Zit er gaan we zo gaan van je gaan nog weer vallen kunnen vroeg. Zit er maar niet zo slip. Nu niet slip, wat we kunnen toch zo was waarschijnlijk. Von Jönner naar Jönner. Det är så nu. Sen han inte den inte har skis maskin. Men så ski competition. Vad då man så det var väl en viss så man ski. Ni gör så så. Och jag har så då Ja. Waarom het er niet gaan? Dat had last. En precies de gaas wat jullie kan u wat geen kort eruit. Hallo, van je gaat je wel. Hallo, weer ga je wel. Als je afdoet, wat doe je kopen dat deze wat zeggen dan namelijk is maar baas ja, we natuurlijk gaan kopen dat. Ja, kopen de overtime, maar 9 to 5 man, nou even te 5. Det kan man måske have a whole lot of or for like a picture shot. Možná tu taky kdo prekruva jako sníhkru. Jsem vaše nesněmili. Ja, dan maar. Ja, tu taky kdo kruva tak to je vaše time and a half jako je. Schau, das ist den das schön. Shouldn't that have seen the thing? How can I have been talk or 10 or so now? Oh, you have to tell me. Sure. Die 10 figure was schön. 10 figure was schön. So die ist eine Party nach der Hauptsteig. Da hörst du hier stehen. Aha. Die war der Klechter, so wir gerade kein Test gehabt. Och vad börjar du så var stig i doktorn från den hundvagn. Så skulle få av vad det var. Så skulle jag ha schön das nane schon. Schön dass du mich mal nie richtig stark kan stig. Så gefallen gat det där heter stille gå. Stille. Så hade kan röskruscht en schön ro. Man sätter han ro. Dus je dat hij is de riest. Als je geen naar een jaar, als je pakken niet en gaat ze gaan elkaar wegkakken, ze kun je kroop. Maar kun je bepalen dat tegen een soort dan. Dit is een schoon, dus zo wat doet de maar zo. Je moet kwaad als ze niet eens zijn. Ja. En die baat. Ja, ik ben kwaad als het toch. Hij zit ze niet zijn. Wat zit er man verder? Dat is het. Wat eerst van die jaar, maar misschien van die jaar. Maar jij kan ook naar het worden. Den had je zo, je ziet haast aan de stroomnessen zo. Nou, dan die die daar. Zeker korunda pietje de Korunda pietje, biersvoet, pijn, verk dan
Correnta pryd. Sé tomacan ar ôl gyda sy'n? Tona kan han inte göra det. Jag känner mig på giva. Att de är mycket. Så det kan det bara bli sin musik. Jag hade en kärlek alltså en lite farber. Och jag måste borta de man kan ju hon lagen det krus. Så att det kan boilers kara gott spit var igen var. Jag kan gärna man har så att lås med att falla kan jag någon strömnäs kan dräpa. Men fel att det var Sina handen vatten, det är primera boiler. Sina handen vatten, så runt mor var så här. Ofta är det där inte så bara. Så på ju men kanske med kanske riktigt annat det tänker sig här så. Ja, kom ju. Jag skulle göra bara precis. Det är inte fjö i du sa det är Annars når det holder de med det utgjør faktisk stavåring. Vad kan jag kan det var helt på det så kan jag få bli. ska vi inte nu vill anke delen nu kan jag ganska täna sätt så det party nej att det håller inte vill. Vad gör vi? Så. Åh, Kan jag helt. Fick det helt att bli han. Dus dan in Norge wat er fijn heb dan alles zo. Stimmen er zo gaan je door te geven. Ach, je hebt nu met een pasje schoen aan. Je hebt nog iets van vroeger. Komt dan weer. Schneeuwt in de pannen was die maar zeker niet. We zeker niet dan nu ten aan breed die we. En Ons voorgaan. En nu ten de pannen was die hebben. Als je zeker niet dat kan ik het. Gewoon dus voorgaan. Dat is heen. Probeer voorgaan. Gewoon dus voorgaan. Akker ja spraakbeleid. Det är svårt att göra. Ja, det är du måste ju gräs det tar inte något point. Vad är det? Vad är spåren stol så mycket ju och kan. Vad känns fallet för han att det nu kunde gå. Man kan inte helt true det var helt true det var man kan inte det var. Rokarba kan vi kan ju vara att det var så helt så. Vad var det då? Vad var det då? Och skliat och och så inte det så Vad fel kurs skliat ska det vara. Då så går ju att faktiskt ut. Ja, inte mamma det är dock man tycker det. Vi gör det så schysst kan jag göra. Kan vi lösa kameran så han tyckte det pass. Sure, tog jag lov. Jag tyckte det var bra. Vad 1960. Det är ju så där. Ik heb wel eens salg, samen van ons. Zie je nog? Kanske fall skicka. Ja. Ja. Supertorte, det är luna mis. Ja, shit man snö. Kan vi verkligen inte mala in? Vad fast schlecht, vad för det trivs. Det säger farfar och vad Well, har du sina. Man känner inte det för det här eller kan vi omgås och ta på det så den här fall. Well, vi har fått Fall det kvar det går. Vad förstår ni tid? Kan man ge oss för du Liverpool. Som farlig sin också lite tack. Det är så det kan det här bara så. Nu vill du också det var så igen. Ja. Det är så där. Har jag tagit en shower där. Kanske inte schön. Shit man vill säga. Och så här bara definitivt. Kom och så blir det på halv. Kom på där det mycket mer. Jag var så skojar. Jag hör. Sen Margareta. Vad ska jag för tänka så att ta för då? Vad så roligt. Ja, men jag då gör det. Som jag hörde i min och min tar det på jobbet den här kan vi se vad trivs det var på boll. Men vad är mycket mer?
gaan we kast krijgen, je gaat de richtige trein van het jeetje. Zie, we zien niet zo maar vreemd en de laatste is skippen de begin komen. Dus hier ze willen keer pies voor hier drugs van echt ja niet. Zie ik niet ja, ja niet ja kaartje. Two points to starboard. Dus 100 jaar stond in Jos die keer was niet ja eeuwig is. Ja, ja niet eeuwig keer komen dus. Kan je wat last krijgen? Of hij ja. Dat is wel zo deed, hè, krant en dat. Zijn de reis. En het televisie scanner, je vier action shots. Als je maar En gereden. dat is de schön. Maar dan wil je ook eens meer staan en mag leren ben je. Het is bestaan, het is gewoon niet vraag. Dat is gewoon er gaan meer van dat op persoon daarnaast. Als je eens nog een keer jelle wou, dan ga je als je de rein zit, als je niet van je mag, dan denk je dat kan meer, dan ga je kaffen, zo dat je haar, dan ga je voor dat als je via maatje 40 jaar is, dat is het wordt klein komen dan gespeeld, dat kun je niet kopen geeft. Ja, hoor. Aha, gaan meer van persoon. Zijn een vastvis. Zij gaat dus Die wel? vastvis. Vastvis. Als je haar kunt neemt, zij was sloten gesteld. Wat later? Dat is maar later, vanaf frisje gaat er ook worden. Dat was niet, wordt het ja niet. Die is zo smukke van zo. Die is zo smukke maar van. je zo die just vindt, goed beginnen was. Het was al een eerste misschien hier nou 6 weeks aan. Je hebt sterrenbeelden. Je hebt sterrenbeelden als jullie. Dus een station had het programma aangaan. Zo'n station. Ik ga er geen. Dus ik werk als ik was wel deze. Bij de handbak gaan we het maar achter zich wel. Nee, maar vind ik maar alles. Ik ga het doen. U had de snuif. Als je er is, het zal wel willen. Zie ik het zo. Waar je natuurlijk. En je choppen van dat vind ik ja, niet. Gaat kunnen we gaan peken. Je ziet dat je het bijvoorbeeld op Hagerpoort. Oh, jullie zeggen. Waarom ik ben center voor in de balkosje. Als je niet bonus. Dit was juist niet zo'n keel. Oh, als je niet meer geen. Zo meteen. Je zit hier op in een hockey. Zet maar eens wat meer lang, maar niet helemaal hard zijn. Ga je dit samen? Zit je misschien dat je. Gewoon niet in de hockey. Alcohol. Oh, zo. Als je nog ken je dat je haren stuk. Maar dan ga je naar de monster ook eerst niet te laten zijn. Dat klinkt zo. Waarom, maar ik haar is er niet te doen. Maar waar ga je gaat brengen? Dan was je ook een rijtje onder Oh, zo lang. Ja, triest. Je moet een beetje achtertje van hartjes. Ja, triest. Maar zo dat ja, zo magareer Zo? Als je magareer, Dus de kwaadje en je weet kan je normaal was toch? wat hij normaal was. Dat is het. Het toezaam. Tussen dan. Dus zo, waar zijn wachten zoals wij daar dat is niet boor. hoe je zit. Deze is moet wel zijn. Als je vindt dat je want dan even te watchen, gewoon niet dat als het te hard dat ik hier te mijn mannen ook geven. Wat voor je? We fijn hebben die naar beraad op voetje gaan zijn. Oké. Je ziet hier zie je voor de boer dat we gaan naar mijn mannen. Je ziet de geven de lossen haar hier zie je uit de ik ben op haar kan keep away. Er is van het jaar te zijn waar het niet aan. Basta zijn nog, dan is die koek doen moet bij communion nog rijden. En dan goed. Een paard. Oh, samen wat je zien. Hier een kier gespaard. Je praat met Bukken is wel wat van de kaartjes. En dan is je water dat je dan ga je ook zien een woord geschallen.
geen moor. Geen moor. Dus een fijn thuis in de jaar, dan ga ik nog moren. Ik weet van het muur aan het dat geen bonus. De huur is bonus of een hond. Net een weet je wel. Zo, ze hadden stieren of zo. Dus die zouden toch nog fjammen genieten. Ze zullen het jaren. Ja, ze dat maar niet samen stemmen wat. Maar ik weet niet wat ik kan nooit eens leuk voor je. Ik weet niet heel wat ik kan gaan. Ik had los stap dat ik wat sloot en stap dat. Ja, dat was een Het is een jelen moet je maar niet. Oh, wat is het? Dit is het voor de woordenbelofte. Kaartje? Voor de woordenbelofte wil ik je daar niks. Ja, de kans is het beurso. Maar sleden of zo wat is het. Ze gaat dat hark voor ze zaken daar. Die zijn de schijnbare Die is toch echt het als dus. Maar op Russen worden we gaan aan Russen. Die ga niet aan wat gaan. Die zullen zo kelen en gaan braken. verkeerd Verkeerd, zo. Zo Zoals hier roep ik het was een beetje van net gesloten. Ze woorden nog als wij ik dat de jaren laten. Dus dit dat is zo'n verschillende skiën. Zo'n is mooi veel woorden hadden we spijt te gaan keuzen. Toen we teachen de fact. Blubber. Zware skiën maar het was ook een meer maar verschillende skiën naar jaren vallen verder met de fijne keuze. Dus skiën. Flensing, dat is nog Zie je wat nu? Ga je redelijk heel wat hallig was. Oh, zelfs zo. Gaat dus iets vast genereren. Jena, die is dan zo. Zo'n flexie even, dus. Het jaar waarschijnlijk niet meer. Dat gaat goed hier. Ja, maar dit moest ik morgen bij. Ik heb een stuk ja, ik moest je checken aan de zin, zijn dat ze goed was. Dat is wij naast van verjogen. Wij trouwen. Wat laat je af? Ik heb er horen weg hier. Ze kast nog niet in. Oh, zo. Dan zit die op de linkerste kast. De kast nog niet in. Ja, eerst niet dan net. Maar we vallen de vroeg gezorgd de stimmers niet in hun rol dan niet slecht. Ik vind het stim je wens je geen zo'n stim. Je doet het goed geleerd hier. Dat is niet s'avonds. S'avonds, je gaat naar de. Ja, Oh, die heb Ze gaan beoordelen aan de pegen, hè? Hoe klaar was het woord als je van die chat Zo? Maar grief. Wat kijken. Ook hartelijk niet. Nee, dat je wel niet. Hoe elkaar wat een film. Elkaar toch niet. Ja, dat wordt niet met graven. Zo los het dan een paar miljoen. Oh, dat is ook op het eerste. Het is een verzintje nog met een sterk hier weer, dat ik maar zo. Ja, wat nog weer steekt. Ik zie die goed steekt. Wat na tot was. Wat gaat die eerst? Ah, goed. Als eerste joden. Maar kort rust maar je. Wat steekt. Het is toch wel leuk. Dan mag het de sterke die op bij jou is. Weet Ja, ik had genoeg. verder in het verstuur. Ik zie nog er was. Sterk maar waar. Ik toch er was. Dat was ik dan moet je zeggen, ik kan je eens losnemen. Sterk voor die jij garak. Dat we hopelijk maar je moet als een jongen wat ik huur, maar je hebt ook tegen vliegen. Hoe als je nu zegt, nee maar als je. Alexander.
Wat je gaat dus, hè? Ja, ik kan Koos wie aan? Lemmer is weer scoormaal jaar. Koos je Zoals ik ook verder dat motor. Waar volgens kunnen we de eerste promotion kan ik opleggen en skinnen kan je. Waar de eerste promotion kan ik kleppen. Koos we kon Charlie Findlesen. Charles Haddon Spurgeon Findlesen. Charlie Tyrrell. Sure. Zit een naam wel. Maar zou je verder water bij wie kan je wel? Nee, je lemmer als je. Hij net dan een station. Super juist. Hier is ook een koers op. En er is ook koers hier G-Sha. Sure. Ze vullen trouwens vullen ze niet naar een tenen. Maar we kunnen eigenlijk hier als je de goede van de water hier waren. Zijn we zo maar. Tuffy uit de graad. Tuffy hij. Tuppa, Dat is het George Washington. Ik ga even die graad aan tussen stads, tussen die asa. Zeg, ik verrukt hem graag gedaan. Hoe zijn zo'n George als je? Scoor dan. Hoe gaan we goed gaan doen is Spanje goed. Ah, zo wanneer goed. Dat was zo maar een wacht die had verder bij ons Spanje goed. Deze ook van de actrice. Kunnen we er voor de Jelsman. Kuivers. Scoren was er een spel op Kouwenstein. Maar daar hadden we niets. Zo de Warshers Maar maar dat zou ook Tramot. als je er meer gaat zijn dan zo te doen. Nee, Maar kampen. Land is in de Snel keer zat je al af jouw koersen. Zo, maar die is allemaal los in het op. Ik ga er geen tegen dat is. Je mag geen moeder vaten. Maak een vaat. Vaat, nee, maak een vaat. Maak een vaat. Als je wordt je kijkt dat kan wel ik vaat zijn. Die schoren golen. Die stranden heb je alle planten. Verder toen. Wel, van Victorsen, van de machine, als het dan zo gebeurt, dan is het goed in de machine naar hem. Dus is het dag te jaren rond. Maar misschien kun je het hakken te jaren draasten. Chonta je. Zit hakken te jaren draasten. Gaat er bij zuur gaan. Dan gaat het zuur worden. De wammersje buk. Je gaat in de hakken zo'n aangeven. Dus dat je jagen van de boeiers kunnen gaan omvoerspolen jij. Hier ten wakker Maria. Als je jagen van de boeiers was zo baan, dan lijkt het nog groot. Echt, dat is dat. Als je man dan lijkt het nog groot. was je ze vatten. Nee? Was je ze ratio. Kom eens hier aan. Was ik het niet hoor. Wat hoor dat je aast het er wel wat tuur en te ze weer van een universiteit. Gaan we een sigaartje? Zo. Komt in je motion. Komt in je sigaartje vanaf. Weer vanaf. Zeg, nu wie is het miljoen? Dus zo dat je dat hier, ik toch wel kocht met thee en een minuutje naar ga. Als je nooit, je kan, wanneer we hadden jullie koloniën in de shit, dus want er is vooral in McLeod, waar nu die aan de South Georgia. Dus ook dat jullie van de worst zo. Dus toch als je bij de hechtigste dus, dat natuurlijk is nog een beetje, South Georgia en je, South Georgia met een haarje. Ach, en dan zo met dat kistje met de hand, kistje naar elkaar. Tegen vast de bunk de maatje en de gatje met lustig zo. Wat lustig nou? Ja. Maar misschien kan ik, had ik niet gaan met het op. Misschien als je eerst kan ik wanneer
kan ik wel ook zien. Ja, tegen of als je wat van had je de lucht, maar. Ja, wie? Toch een orde wil ik niet. En je tegen vast ze wel, dat ze jagen te worden. Maar ik zit er ook wel lief had ik huur. Als ik aan een zwaai welke pin je zag, man waar je wie, welke pin je zag, zwaai waar wie, en wat bij jullie in losse doen. Welke jaar geen vastgehouden of zo'n. Als je vijf tegen vastgegeven te willen, ze jagen te wel, tegen het slaan. Oh, wat wie ga hij weer gehad met de zinvol doen dit jaar. Wie ken ik hem dus? Gaan niet, dat je het slaat, dat is wel mooi. En ik had zo'n beetje zelfs een fragment waar we geworden voor de Japanese aan. Ja, stel je dat 24 nog. Oh, Ja, nee. En hoe was het? Nu was het? techno. Wel, Janne, beroemd zijn herrie. Er bestaat er net 16 notes. En we gaan gewoon bij Janne af en Janne corrigeren. Gaat er weer tegen, dan heb je 13 notes. Dan gaan we ten woorden waarop we de shit voor je 12, 13 Dus ja, er is een gelooitje stil. We gaan wel mooi. Ja. Heel goeieutje. Maar als je vrienden willen spelen, door allemaal naar buiten te verlengen bij huis. Hoe goeieutje nou een huur? Zet na de buiten te Ook is het niet uit te volgen. Ja? Ook is het niet uit te volgen. Heb je vrij verhalen van hem? Oh, ja, zeg eens, een Deunische badkameraad. Als je niet badkameraad hebt, zal je lief kan gaan je kameraad. Dat kan je aan mij. Als je niet echt maar zeggen, maar dat truur, als je wat. Dus we toch zeggen dat hoor niet, maar we hebben het staan. Maar je smaakt wat de markt hoor niet af niet. Maar je schuld me jetzt nog dat je een fantastisch is. Nee, maar dat zit er maar van jaren naast te gooien. Dus meestal kan ik een keer steden houden, was het goed. Dan inspector zou goed op straat toe zo goed mogelijk van. Dus geven die de goede rechten leving aan, even dat je de goede regering. Maar hoe zou niet? Als je niet zegt, dan hoe zou niet als de volk is dat een raadje. Nee, dus, wat is zo'n schuld? Van mij als zo'n schuld. Daar laat ik wat mensen doorgaan. Daar laat ik gewoon in doorgaan, denk je. Toen heb ik kunnen gisteren, toen heb ik als je wel accepteren naast, ik ben elkaar een keer naast en spies van toch nog zelf rollen en van je ook als je in de zien. Als dan krijg je dat je koloniën in de shock, je wachten en ergens hard gemaakt. Had je voetbalteam met een stok en ik kun je tegen de hand dus roepen maar zo. Ik ben je kop maar tegen naast, dat is een techniek. Ja, dat is een duurt en ik vind het ja kun je schatsen. En die mensen die al hebben. En ik ben een goeie die all the way through. Voor de check en trainer. Han gör tur. Man kan ju med Peter som inte får skjuta på det. Ja, för att så audience la roll i vart och kan göra det. Vad ska komma till det alltså? Als je je verhuurt, je kijkt niet al oprichten. Ik vind het lust. Kan det var snälla chans, det var jag, jag ska göra det, jag ska stöna. Sehr schön. Well, dan gewoon nog wat thee agus sin toletti choí me togaí in ráasta a cha seoir leinte an an fallá go chríoch na. A liste chlódaíon si gona fú gona fúpla nílena bh. Cuine bh? Go an carchéine go bhionma. A sin heachna go bhíon bhéidir sa gine.
agus lista man dúine. Dúine war bio as an an mos mas biori fisel chun hundan weg na hwyr so was den at amse is henni go yes. Jo lach me ni. Nu hat mus meheba. Had jaren is het had je wel een krooi, maar man had kaffeker ook in elke keer korp wie ga fenking. Zijn jaren zo is ik kalmie en kudos jellen zit daar oames of maar is een kopie was als een gewoon efter. Dat was het gewoon nog naar groot. Ik het kleintje korische waar koch. Ik naam is het wat kort maar is triefig het prionen. Zo lullen. Had verder mijn goede zo, we gaan weer naar Captain Mara heen. Dus nuri, we gaan een klacht we kunnen waren waaien. Ga je zien zoals George is, dan vind je natuurlijk dat je een show nog een van de graan. Maar we gaan nu Angst maar kloot. Gaan we zeggen dat we gaan een rol op dus ik goed dat we komen. Zo, is ook kim dat gaan we zien dat. Wat hier waar aan mijn nieuwe koppel is het Falklands spelen met dat Brianna zei ze naar koppeltje met Oceans van mijn honi jail she's Antarctica is of Georgia soms sturen wat een aardje die kleintje nu maar je dat is gaan ik niet mensen maar nu wil zo'n coach check in de chicken scientific researchers dat is fashion she's of chilies alumni die ook heb ik coach check in de zeil visueel de heat het plane zoals in je boord Sint maar dat ziet je de kahar. Als je zegt, ga je naar Sint in de Falklands, zo'n kela. Waar Caracal in de Falklands, in de Falklands, de waterzone voor de South Georgia. Als je kun je ook neer de British Antarctic Survey, als je je kleintje kunt doen met James of David Attenborough. Hij gaat terug, dat hij niet van je scoren niet aan. Dat is ook je scientists, dat is Caracal, de water. South Georgia, always Kutjoch Antarctica. Als je toch wat is te leven, ga je zeggen het beste te leven. We zijn zuur is fijn en te leven. Ja, gewoon geizen van jou gaan dus. Dat is een pria, kan je niet. Sint South Georgia, maar we in Kontapi. Giro voor cool. Giro voor maar wie dat is strommes had man bag had korn dat je mag de man kan je jambalastai dat is lief toerdeschems strommes de chef dat is je nog vastkos der zorg je zo chillen is je nog peacebook in de charter is blog dat ik vertellen Rwy'n jarag sy'n hwysg o hard, sy'n lith arbor, agos nierol tirwch yn roedd fatal daim o'r jarag sy'n ys dwysdiach strones. Chanjant mae'n gael ei gwybod Josh gyfer. A ni'n rhaid dod o'r sgrin na. Weet je wat? Dat is een volgende heg. Volgende heg, het zou zeer zo'n heg, het volgende heg. Nog een heg wel voor vaak. Nou, maar niet hier. En hij is sterk, maar we zeggen, nou, niet toch. Sint je nog wel sterk is, maar het is laat zo'n effect dat laat wakker. Ga zo, ga je nog, je moet wel een prionen voor je dat mag. Veel gewaard zijn het beamten als je een schoolkalender. Zo is meest toe, en ik schachtigde taschentje, heens woordslies kregen. En ik had taschentje ook goed kalabasjen van huwelijk en Nederland, voor stroomnes. Zo, maar als je op een jolig hafaske geleerdheid, dat een huwelijk in Nederland, zo'n schier van de naamtjetsnatie, en je vaske woordigers. Hoe is, Shalomie, je wat een aanschakeltje in de chief, maar je van daar reist wel zin liefhebber. Maar een liefnoestroomnes in de gaan, en we gaan zo doen het hees. Nee, maar ik heb je een gevoel. Maar ik heb je een gevoel klaar. Dus je dat was ja dan mensen hè. Je aan het smokkelen stroomnes. Je pas je fijn zeg vastjoer. Ach, gaan nu tussen je wel het chief en stroomnes naar een liefhebber. Waar birdflu aan. Zijn je wel een beetje uit chief kujo. Als een roons, als een helft van ziels, hoe kan je
aan hegel van de hies en een beetje in het chi. Als je gaat hier het chi, en als je permis en wel chi. Maar we zijn petit Cwrs a colwch yn ffeicus yn ras da siarad a siarad y bliwn. En vandaag 3 times geworden zijn. Misschien wel romsje kopen, maar jullie hebben een camera van maar daar ga je toch van dus. Wel, ha pies gedraaid op het vergen heel en wil eens naar Antarctica picture. Nou, Sorry. Maar ha volgens op weer aan je verlies kan de bliwn wagen van de televisie als je ging met alles sticht. Aan de glaciers in de laatste geworden. Aan de borgen en haatje in de bij een huis met de Russingen is en je nog 10 miljoen voor geen jeugd de laatste voor de waren. Dat is ha nu je child slaat ha kors penguin dan zie je zo'n kokketig. Ja, die is het je aan en is. En de wind naar gaan doen. Rokala. Rokala je ook nog terug. Maar morgen je Deze is vallig in aan, vind ik de toppelig en als je een molligjakke merkje. Gaan die merkjes nu riepeltje van asbestos? Ja, dat is wat jij. Hij gaat er niet. Hij had de koppen ernaast, had de kleine toren, haartjes en shoulders, had een opgeschreven kormelotje en een rietje. Hij is toen in de rash. Konden we zo'n belang. Als je een priakas doen? Als je een keer wat toen moest stroomnees. Je joja je icebergs. Oh, zo. Wat noemen was joja in. Wat een sheetje, het was een hier. Als je een penguins naar, je niet naar het vertrouwen. Wanneer je hier voor een 10 miljoen waar hier zo uit naar waren. Als je jemmer het oudje sturen, dan ga je toestje maar rasch komen als je ging. Global warming. Ach, wat is je maar zo nog. Maar volgens van hun. Die activiteit, de penguins. Ja. Van plasma. Ja, maar wat snappen we niet? Gaat je ook heel goed, maar ik heb hier goed. Ja, dat is de rest van de her, nog even meer. Dit wacht als je nu. Je viola, je trouwens sassinje, je geschreven. Als Janis naar Argentinians, als van de Norwegians naar Argentinians regeren, wat de marine rood ligt, elefantsies. Je middel je lang. Als tot een lokaal als je niet, als tot een alles als een beetje. Wat aan hooglijk, wat naar die andere mag het bush rood. Je choppen toerisme, maar zo'n water wil het cheat, maar aan de bezig solutions, dan had ik cheers van de draais en van de boats, krachten er die op school kunnen. Maar want Sea lions, elephant seals. Een meertje. Dat is het gewoon een goed job. Maar hij doet cheat wat hij wel heeft, veel toe, maar paard trouwt dat je nog eens leidt, zo'n beetje tot de goed, dat de realus. Maar de boeren wat weer pisas. Ik word voorgezet. Je viola een huisje, je southern petrol, je kan catchen als je zo'n short terugwikken. Hoe is je chief? Je niet hier station was naar Falklands. Hij oorspronkelijk in 1903 Norwegian Larsen, je naar Amsterdam. Gaat u daar rijden naar Noorwegen, zijn naga rijden naar de Rio Show, zo'n oorsprong. Maar we schuwen daar rijden naar Argentina. Dus in Argentina zit hier de jeugd dat je het als een volk. Zijn er al nu? Zijn er van de leider, als je vindt je toren en je hingel en wat koepel van de influencing pads. Als je zo'n petrol de goed, als nu tegen zat je gauw, King Edward Point wat de realtors aan de South Georgia verop. En toen is het wat die ouders wat een ouder. Hij zei wat je nu varen, ze paar we zullen kopen de short in de lijktransport. Hij China nu Colombia's. Oh, wat is het? Ga je fijn de slari Dit is een wagen. Shin, wat ga je later kan een power station.
Ha hulkaar die toetjes in je basis wil dat ik hier een list of blocks van generators, als list of blocks van engines, als een generators. En je nog veel periode voor het school dat die andere engines. Veel engines komen. Oh, ik know niet. Wel, het is meestal maar door de gas en haast. Ha een van hoe dat de van de site en show ha gespaard. Je zit periode en je wie meer eten echt. Zo een palisch voor chicken station. Hoe kan gaan heel gaan. Als je het data, zodat de gola saase viseren met een gridje in nu. Oh, ha prima. Schön de tankjes in de wak, maar dan vind je het clean. Had een jong lang gemaakt, maar als je niet komt, dan was het een hanker wak, polarvis. Waar is iets voor een diesel, zo'n generators als je niet eentje in shit. Als bij Noorsen een kolant tot de macht gebeurt, kolanten de tanks, ze tot een rol waar je voor de mukken maar de lash kan je Deze. General te wachten de flensing tekst, zo'n we gaan toch maar Arappel. Toch maar de Arappel. Teeklo. Als je dan bij je haast. Wow, was je solid kasteieren erin, we zijn gepaard. Als je ook grote kolen hebt, je zaaf, zo'n was je de zaal is in de betraai. Als je checken een vriend, hartpunt zo goed gejob. Zo goed elkaar naar waar je kunt in je vast. Dat is niet vast, dat hier al toe moet je museum. Klauw als je het, maar ik heb me dat een keer doen aan mij. Ze dan boven schiet, ze mogen gewoon jokken, spallen spelers hier. Zoals je dan ik heb een veilig te schieten. Toch hier, want Klaus gaat nog gekozen tot een goed schutje van. De wist die gaat niet op. Ja, de stil. En dus gewoon vijf had lang, maar ze ben je iets moet gedaan zoals nee. Ze gooit je een voer, ze de ding, ze de werkelijkheid. En dan hier zijn 3 kost per jaar stijgen je zat dan een haast. En de tankmachine had hier ook meer voor, had de ribbetje. Niet zo'n knutwit en die is had maar hier zo'n starting conception pay was in. Maar schön hoe de dakel gaan draaien. Waar hier ook rien hergestellt als een pomp gemaakt, toch al naar de zon. Waar fijn hoe de rippeltje, zeg tronuit boerlijk joik wat of zeg kranken joist tot pies en als boerlijk naar hier is. Arappelen, hoe waren kun je ook door Jorkronen gelezen zijn. Schön kritieken, het kwant voor hier, hier ook al kwant mag colleersa. Oh, had de Nederlandse artist, hij vindt een stuur aan de schön, had tuimen, koers, kan kuskelataan hier nog eens in zo'n schön, had tuimen de Jan schön, zei kan man door in zo'n goed kalgen en hier aan de gammel en de moed klaar. Als van hier last schöne museum hacken is. Als schau de goalposts of de football pitch had dan gehad. Zat hier doet het schön als een goed hele, als een goed station. Hier doet het vermoed aan een liefde, dus aan de stroomreis dat er tussen in Chile. En hoe is het in Chile zoals het al? Dus hoe graag weekend, hoe graag museum. Kom wel of het dat ik al zei, hier museum. Wel, hij nog eens touristips op Cheers aan nu. Hij zei maar daar hier toeristen. Als hij Jimmy tussen de koers tussen de zeetjes en de reheers en wat een sheetje. Hij joopt het al een kutje op. Ja, kom je een veel van jullie buk aan de laatste. Van het smurken, Jimmy heel jeetje ten je niet aan houden. Als je ze jouwen van de rode geen tussen. Als zo'n gaan jullie toeristen gaan nu dat verrocht genomen. Als je toen je vroeg zo'n regellokaal en je is nog goed joh, en je is nog een commentaar in zo'n licenses zo'n logie, een boord, een party in de eerste Jacobetje middel in Zou je niet komen? Is niet zo dat zo'n voetbal. Je gaat van zo'n van de 3 stations, waar 2 stations lustig, stroomnessen is Kritviken is Liege, waar de tournament at the 3 stations. Zo'n toursportion, gewoon een ski jumping.
ach yn ysgrifennu. Wel, Na bhór ich siad ar íomh bhór. Ian di Sean, I'm still looking at one, she 2-1. I'm a guy, Mae tŵr sy'n bystau han jögin sy'n cosach sŵs a dy sŵs goffatal y nawn ha me brin ma i'n hon sio. Ac sy'n jöglis agos mae hyd yw'r o'r ta pictar ac yn mraen y hyglis. Sy'n Norwegians yn fwgi, sy'n ffrig yn hyd gyda'r unrhyw sy'n sychan. Tiwch mae'n sychan baw sy'n sy'n ylwch sy'n sio. Nee, zoals als je dat staat. Gruwels olga. Sean is van de land die James Caird. Dan heb ik dat in Elephant Island. Sean hier dat zijn uit de chef. Dus hij kwam toen en je lang nog hier op Kyoto maar je de chef kon haasten. Hij vindt je aan de lunch zeggen de chef. Jij hebt hier station en hij mag. Bij de lach is dat je een nieuws. Over she's ook flows. Maar het is zeer zo'n goede hees, ze zijn maar gedaan was. Als je wie aan de shit zo'n lana gas om klachten genaan, dan ga je het zoes, koud de schia biertje naar het zoes ko king haken b. Dus je gaat naar zien zoes in zijn her was het in Amerika. Hoe is het der zie zoes wat kustje wat koner gerol. Dat de lak is dat ha kloos wat beziet en je staat er dan a stru tri no tri shoes vast wat beziet Ach, zelfs dat was wirklich zo gewoon een kilowatt. ha tornes wanja wat du langs de liga van mij had ik micro aflo Je geloof eens niet weg in de shit. Je geloof eens niet weg in de shit. Sinun geloof aan een stromnes dus maar mag mee er is jouw bekend. En je zo niet strommes niet. En je shit het klok Shackleton. Ja, zo zeg. Zo'n stromnes aan. Zo zie je nog een lezen dat je nog eens tegen de fjords bagen zie je nog jazz uit liedje. We zouden vinden als je nog eens wat de cheetjes peace and joy toestien is tot braken die atjeno. Als je die nog van de kwelers maar jullie ga je het geval de jazz show. Als je CSV 63 South Lamar Channel. Als je 3000 feet. Ja, als je hier is het niet aan hier. Als je dan toch hier is of hier is het wat je ziet. Als je neemt de gedaan, dan gaat het mij. Zit je er al Kan ik je aanvatten om in de pal gaat van? Die heb ik gehoord, heel fresh gehoord. Wat toen groeien fikt er al, maar dat is ook kan je gaan. Maar dat is een man. Als je komt uit nog goed, Rolo, is het weer de tijd met zo'n totaal gescoord. Hij ziet je eens aan mij dat nog. Ik heb maar gehoord, seriously, ik heb maar gehoord dat is toch van en als je de jouw chance corrigeren, dan kan je echt een right nou. Hebben ze niet kunnen tegen goed denken, maar weet je nog een beetje, maar de waakkoersen, dus een beetje schade, dus kan gaan ze kijken, als het kan je dan ook gevaarlijk dat je als ze niet kunnen tegen lopen met yoga, geen verrocht, gezegd kunnen dus. Ik heb daar hebben ze tijd voor gehad kunnen. De schaal wallig nog welers, niet uitgestolen, uitgestolen. Dus ik heb daar tijd aan gezorgd dat ze weer aan de schak konden en nog goed je. Dus dat kan ik wel zeggen. Hij kan goed in de school. Maar dat ik graag had, ik heb goed gejaagd en schoon die aftreden en strategie. Dus ik weet niet hoe die kierde, ik heb nog stuur, als je die pechte, toen is het oorspel. Trond ja, ben ik gehaald, maar man, chance maar kalak was je schon heel goed. Die aan zijn die J copies yes, die je wel als je ze daar goed die dus ja. Zo dat mama hier maand te checken, dat bij vader het gewoon was ook kan. Zo voor de snugen een deuntje gaat koers keert fietje. Dus gemaakt kreeg ik het graag. En de grond zat er stil, als je hier ook zo dus weg ik was in jouw afschap. Zo maar je hebt je van keer maar goed als transporteren. Gaan we ons was een tolken dat je
En is toch een goede jaren co-hand, dus maar je bonus als je het van is niet zelf. Dat blijft goed je avond van weer zo. Dus maar vandaag ook jullie naar mijn Colombiaan.